Pinamutalote mitahasi programação e educação kinang na Casa Cultura. Nós behasi dos versões de White Rabbit, Red Rabbit. Nós temos uma versão de papiamento, papamebia, para amitwe papi um tiki mas die versão holandês. Zo bieden wij kamer per Hollandes ook. Dus voor onze Nederlands sprekende gasten hebben wij dit jaar voor het eerst een versie van White Rabbit, Red Rabbit helemaal in het Nederlands. Dit is een theaterstuk geschreven door Nassim Soleimanpour en is al meer dan 30 talen vertaald en meer dan 3000 keer gespeeld over de hele wereld. Dit stuk heeft geen repetities en geen regisseur, wel een script. Die zit in een gesloten envelop op het podium, die wacht op de acteur tot hij podium opstapt en komt optreden. In dit geval is het Marike Ladrak. Zij is CKV-docente aan de Montpellier HAVO en ook muzikant. Marike die heeft ervoor gekozen om de uitdaging aan te gaan op 13 maart om 7 uur. Dus de eerste versie is in het Nederlands en 14 maart is in Papiamento. Om 7 uur speelt zij White Rabbit, Red Rabbit. Het is een indringend stuk. Het is heel grappig, er zit heel veel humor in, maar er zitten ook heel veel maatschappelijk relevante thema's in. Het is geschreven dus door Nassim. Hij komt uit Iran en hij heeft zijn dienst geweigerd, dus kreeg geen paspoort. En hij heeft toen een theaterstuk geschreven wat in zijn naam de wereld rond zal reizen. Dus daar komt het een beetje op neer. Dus bij deze nodig ik jullie allemaal uit op 13 maart om 7 uur. Koop je kaartje bij Casa Cultura. Ze kosten 35 gulden. En je krijgt er zelfs een drankje bij.